is te koud, dat is te koud. Bojas! Ja, dankjewel. Zo. Wacht even tot iedereen op de plek staat. Een beetje weer op oim gekomen is. Ron, gaat het? Ja? Wel lekker even de beentjes strekken toch? Dat is wel fijn. Ja, Leef Kronkelaar, we zijn uiteraard gekomen. En Verrubbeek als eerste wegens tijdsgebrek. Uiteraard 4 minuten spreektijd. Hebben we echt de muzikale felicitaties overgebracht aan gewone prinses Anne, jeugdprins Dien en oud-jeugdprins Nigel uiteraard en oud-jubilaris Ron. Dus bij deze van onze slager zijn ze hier carnavallen in Eerbeek. En ja, je hebt super metgedaan met carnavallen, dat deed ze samen. En dat heb je hier laten zien over onze dank alvast. Maar we zijn natuurlijk niet alleen met de slager gekomen. We hebben ook metgenomen een heel gezelschap hier wie dat staat. We hebben namelijk metgenomen onze jeugdprinses Iris de Eerste.
En ons prinsenpaar, prinses Veronique de Eerste en prins Richard de Eerste. En ja goed, die willen ook natuurlijk met u drieën decoreren. En ik denk dat we daar langzaam met gaan beginnen. En een sledige afrond met het Gootvinks. En als het niet Gootvinks, dan doen we dat toch. Ik ga beginnen met Nigel. Want ja, dat kom ik dadelijk ook wel even op terug, want voordat ik uiteraard decoreren, toch een beetje bijzonder is hier steeds. En het heeft te maken met agenda's, maar daar moeten we vandaag nog even over hebben, over die agenda's. En onze jeugdprinses die wilde heel graag gaan decoreren. Ik mag niks zeggen over bepaalde dingen. De verwachtingen moeten we niet te hoog scheppen, maar een bepaald woord mag je niet nemen. Maar verheugt zich niet heel te veel, want ze is nog een beetje aan het wennen, zeg maar. Iris, mocht ik vragen om met die adjudant die jongen naar voren te stappen? Keurig. En dan Nigel te decoreren met die eigen orde. Consulair en goed. Kom, is dat wel nog eens synchroon, mooi, keurig. Ja, en dan hebben we daar twee toppers staan die dit jaar voorop gaan in de vastelavond. Eén is wat hield van een beetje of hardcore, wil ik niet zeggen, maar back to the 90s en zo gaat allemaal, heb ik wel gelezen. En wat R&B en toestanden. En we hebben uiteraard Dien, en Dien voor dich speciaal hebben we immers metgenomen. Kent je immers uit deze rij? Dat is wel zeker, ja, dat is al lang geleden, hè? Dat is al heel lang geleden is dat. We hebben metgenomen juffrouw Daisy, ja juffrouw, zet geen juffrouw, maar ik weet niet, hier is Daisy. En Daisy wist zich ongeveer zo klein was, het heeft zich op de opvang bij Daisy gezet. Oké, zo dan ongeveer. Heeft zich op de opvang bij Daisy gezet en ik heb het gelezen met 3,5 jaar bij de jeugdraad en toen was al prins weer en ook Daisy kind dat bevestigen, want die heeft het ook van dit gehoord. Dat het enige wat zich wou in de toekomst is om prins te worden. Nou, dat is tegen in ieder geval geluk. In ieder geval de jeugdprins en misschien over een jaar of 11 ook de grote prins. Iris en Jonne die gaan uiteraard dit ook decoreren met hun orde. En ik wil ze vragen om naar voren te komen en dit hun onderscheiding om te hangen. Doorzitters, goed. Goed. Derde. En dan komen we bij Annehoed, de eerste prinses in het Gelijnse Rijk. Ja, Veres doorzitters hebben al een rijke traditie, mogen zeggen, in prinsessen. En ik kan zeggen, dat is alleen maar verademing. Let een beetje op die mannen wie ze hier staan allemaal. Want dat kennen ze wel gebruiken, denk ik. Een beetje vrouwelijke input in deze mooie periode. En voor de krankelaren wil ik zeker een dikke proficiat wensen. Met zo'n schone prinses als deze. Verder hebben we metgenomen een prinsenpaar. En die hebben ook hun eigen orde laten maken. Die willen dit jaar decoreren met hun onderscheiding. En dan kun je meteen een heel gezelschap op de gaan. Als ze niet van schrikken. Het is een eigen ontworpen medaille, heel meteen voor Hulkeby. Loester even aandachtig nou. Ik zal voor de rest een beetje uitleggen. Het is de prins, het bakker met de achternaam. Het zijn 2 dijkrullers. En de prinses heeft vossen met de achternaam. Het is een vossenkupje. Dat ik heb dus straks allemaal bewonderen naar de receptie. Even kijken. Ja? Doorzitters brengen goed? Dat krijg ik goed. Wat zo hè? Oh. Ja, pas zo. Ver. Oh, we hebben was dan hè. Ja, Ron, en dan komt het bij dich. Voor dich zijn er een beetje 2 toespraken vandaag. En dat gaan we een beetje opknippen.
wat ik zus in deze rie ook wel in me staan, dat ook heel graag het wilt zeggen. Dat gaat daardoor nog het Verus felicitaties aangeboden hebben. Ik weet niet wie het allemaal regelt hier, maar dan weet hij dat ook. Dat is Tom en Savira zijn dat. Oh, die staan hier achter me. Die wil ik de Ger ook nog even toespreken dadelijk. Maar eerst de beurlen meg. Want ik weet nog goed, 3 jaar geleden ging ze weer op de receptie met zo'n poster met allemaal data's erop en agenda's. En 6 jongens, zei ze tegen ons, het moet toch mogelijk zijn om die recepties van de schravelaren en de doorzitters in de dag te houden. Toch? Ja, nou. We hebben er 3 jaar de tijd voor genomen. Want we hebben gezegd, ja, dan moeten we even wat regelwerk is dat. Maar wat gebeurt er nu in de tussentijd rond? Wat gebeurt er in de tussentijd? Heel geleid gooit gewoon de finale agenda op de kop. Waardoor alles verschuift weer. En voor weer opnieuw moeten gaan zoeken. Maar ik denk uiteindelijk heb we een mooie datum gevonden. Dat is volgende week. Die zal nooit meer parallel lopen met Genoot. Maar ja, voor hoopweugd en ook natuurlijk uiteraard altijd kunnen zijn. Bij ons zittingweekenden die zitten een beetje samen nu. Dat is het gevolg van het schuwen aan uw kant dan. Maar goed, we zijn elkaar toch nog denk ik uitgebreid. Ja, we willen dit jaar decoreren, want ja, die functie. En ik denk dat we er samen over eens zijn. Dat is een zeer belangrijke functie in de vastelavond in de vereniging. Een functie die gewoon heel hoog zijn aangeschreven, onmisbaar is. Toch rond, daar zijn we het samen over eens. Voor mij volgens wellicht president. En daarvoor wil ik onderscheiden in de orde van de doorzitters. En dat, nu gaat het gebeuren, want dat gaan ze met z'n drieën doen. Ja. En mag ik vragen aan ons prinsenpaar en onze jeugdprinses om naar voren te komen. Zodat ze zich met z'n drieën kunnen decoreren in de orde van de doorzitters. Doorzetten. Goed. Ver. Ja, uiteraard, dat kun je nog. Maar je mag terug in de ringen staan. Dat is wel fijn. Ron, ik hoop dat ze nog lang aan dit clubje leiding mag geven. En we hebben al een keer graag gezien en genoten. En bij deze nogmaals, chic dat ze er steeds, heb ik alle waardering voor. En ja, top vent, gang ze door. Alsjeblieft. We hebben nog één ding en dan ga ik toch even terug naar de prinses. Want ja, als prinses hebben ze ook wat privileges. Weer als doorzitters. We hebben namelijk een eigen drankje gebrouwen. En dat heet de Bokenshot. En de Bokenshot is een overheerlijk drankje. Bestaande uit 2 keer 11% alcohol. Met allerlei overheerlijke ingrediënten. Ik zou zeggen, geniet ervan. Dan gaan we zo meteen overhandigen. En misschien kunnen ze hem delen met de mannen van de raad. Want ik zie nou weer twinkelende uitjes van die wil er ook al iets van. Maar dat is geheel handig. Tom, sorry. Ja, dat kent. Maar het is 22%. Ja. Mag ik als prinsenpaar vragen, want het is natuurlijk wel alcohol, hè, om de Bokenshot te overhandigen aan prinses Anne. Doorzetters brengt goed. Heel erg goed. Ja, dat ken ik niet lezen. Ver. Vult altijd goed in de smaak in alcohol. Ik ga nog afronden, ik heb lang genoeg gekald, denk ik. En ik wens jullie een hele schone receptie. Hopelijk volgende week ook te zien. En we komen elkaar ook nog wel uit als je negeert tegen. Een heel fijn seizoen. Dankjewel. Ja, Rob, bedankt voor die korte woord. Ja, het is verbluffend om te zien wie kort het hier kunt spreken. Daar sta ik echt versteld van. 4 minuten. Ja, 4 minuten.
Nu weet ik ook waarom, dus ik overal 5 minuten over deze en overal te laat komt. Ik zou zeggen bedankt, je ziet ons zeker volgende week. En dan spreken we vooral 5 minuten. Ron. Dankjewel. Dat is de call, dat is de call.